je bent zo ongelukkig als ik weet niet wat. En je komt buiten en je denkt van, een nozelaar, wat was er jij bezig? Ik herken elk woord uit mijn leven. Je beschrijft precies mijn leven. Is het waar? Precies hetzelfde. 100%. Hier heb je er allemaal geen last van. Hè. Ik voel me high, dronken, zonder dat ik iets gesnoven heb of gedronken heb. En dolgelukkig. Ik denk dat dit Dante, Hemingway, L. Scott, Klaus en niet al mijn lievelingsschrijvers, Rimbaud, Céline, samenvat. Als ze hier hadden gezeten, dan zouden ze geen letter op papier hebben geschreven. Ja, maar ik was bang van AIDS. Ja, ja. De pater had gezegd, alle vrouwen hebben AIDS. In elk stuk moet mijn hart en mijn ziel zitten. Alsof ik zelf gesproken heb. We zijn een slechte vent. En door, en door, en door. Slechte mens. Voor het eerst in mijn jaar weer gezweet als een mos. Ik stink. Ik durf niet naar de mensen komen. Ik ben gezuiverd van al mijn zonden. Mijn verleden ligt achter mij. Ik heb de mensen gedankt die ik moest danken. Ik heb de mensen vervloekt die ik moest vervloeken. Ik heb mij een nieuwe computer gekocht, denk ik. En een nieuw lichaam. En een kostuum. Bedankt, Ivan. Bedankt. Om zo'n ongelofelijke smeer op te zijn. Zonder dank, hè.